Intro, intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Yo gasten, stil welkom binnen een nieuwe vlog. En wat je kunt zien, en het feest ook alweer gelezen in de titel, echt hier het wat toegekomen. 2 pakketjes van Supersprint. En Supersprint, dat maakt eigenlijk chargebussen. Kijk, chargebussen kost voor meneer 30, want ik heb een probleem. Die chargebus was gescheurd, dat was nog de originele chargebus die erbij zat. En dat was gescheurd vlak voor 9 temper. Ja, dat was een beetje losstangen en te doen en ja. Ik zeg, dit voor nieuwe chargebussen. En wat gaan we nu doen? We gaan die Mazar hier unboxen. Kijk, hier ook een charge geleid dat ik toen die stekker kan inplannen en ik kan het tonen aan de camera, heel interessante botiek. Alles erop en eraan. Hallo, we gaan eraan beginnen. Nee, hier zijn. Hopla. We gaan hier even kijken hoe dat open moet. We gaan hier beginnen met die lintdeur te snijden. Maar ja, dat moet ook goed verpakt zijn, want dat komt van Italië, gasten. Dat is van ver, hè. Dan klappen ze naar West-Vlaams, hè. Hopla. Oei, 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 oei. Het is een grote doos, gasten. Wat ben je toch? En wat hebben we hier weer? Allemaal de dozenvullingen. Hey, hey. Hopla. En nu ben ik in die startbus door het bus uit de grond. Stel je voor. Wat zit er hierin? Mossenpeper. Maar hier zit. Dat is hetgeen wat dat moet hebben. Oh, wat moet er dan nu? Dat is nog een beetje. Oh, godverdikke gasten. Amai, ik sta hier wel even aan luchtbellen zeker. Mijn moeder door. Ja, ik ga dat aan de kant leggen. Nu rolt het kost van mijn leven hier. Amai, boom. Hopla, die roze mag aan de kant. Maar we dat een beetje hier zetten. Oh. En nu ga ik even kijken voor dat open te doen. Ik pees dat dat hier de einddemper zou moeten zijn. Doe ik hier open. Ja, van eind, dat is heel vacuüm verpakt. Zo te zien. Maar gasten, je strut, moet dat hier even zien. Dat is nog een beetje galet, ik ga er een beetje dichter komen toe. Moet dat hier even zien, gasten. Wow, joh. Dat had ooit zien, hè. Kijk, hij staat hier ook van alles op. Maar ik probeer te togen, hè. Staat er op Supersprint BMW 325i made in Italy. Ja, dat is ideaal, gasten. Dat is ideaal. Hopla. Onderdeel nummer 1. Ho. Woe! Hoppetas. Maar dat ik er hier leg, zeg. Ho. Die eerste doos is open. Ligt er al ferm in 1 temper van koeien en in. En als we 3 moeten nemen, een tussenstek. Ja, het zit er nog een stek tussen ook. Dan kan ook nog een demper aan, ik weet wel. Je kunt dat regelen zonder met de demper en heel die zeveren. Maar weet je wat dat is? Je kunt dat ook veel goedkoper arrangeren, zoals Sarduzen. Maar kijk daar een beetje, ja, maar gewoon kijken dat dat allemaal in orde is. Kijk daar een papier bij, voor heel Europa, gewoon homologatiepapier, nou, hoe noemen ze het ook. Dat is nu eigenlijk allemaal zeer in orde, want kijk, ik hoor dat ze de sleutels in het kussen zijn. En die tuningkarren, wat ze zeggen. En die pops en banks, ja, ze worden daar niet meer rond te hebben, pees ik. Ze zijn daar een beetje in aan het kussen. Dat is wat ik gezegd, het moet allemaal in orde zijn. Met papieren, dat is gehomologeerd, heel die bazaar. Ja, dus als ik eigenlijk tegen ben, is dat heel simpel. Als ik de papier nu tik, staat ook dat dat voor mijn auto is, hou van een 325i. Eigenlijk kan er niks van probleem zijn. Ik weet wel, er gaat ons wel een wassen van dat ze gaan zagen. Maar van mijn chargebussen gaan ze ons niet moeten zagen, want het is in orde. Hoi, we hebben dat ook geregeld, gasten. Hopla, die roze gaan we ook een keer open zetten. Dus wat zit hierin? Dat tussenstek met een middendemper en een spaghetti. Oh ja, ik zeg, ik weet er zo wel, van eerst keer heel in doen. Hier zijn weer zijn luchtbubbels, ik ga dat voor eerst keer aan de kant leggen. Dan moet je het ik dat weer op en doe ik er weer een verschot van mijn leven. Hopla, maar vindt dat.
Voilà, hier zie ik ook weer veel blinken, gasten. Dan is dus ook volledig in inox, heel in een bazaar. Ja, dat had in orde zijn, niet bezig. Hier zijn, dat is dat spaghetti fruitstuk achter iets. Ja, wat moordelijk. We zijn er dan mee, gasten. Goh, maar we weer op mijn knieën zetten, zei daarvoor. Oh, wat dat? Wat moordelijk. En ik moet wel zeggen, dat zit al vrij goed verpakt van die man. Van Supersprint. Oh. We gaan dat ook weer een keer openen. Hè. Kijk, wat je kan zien, bij die handen zat dat dus ook. Hier dat is eigenlijk ja, een blad. Je plooit dat open. En als je daar naartoe kijkt, dat is hier dus het certificaat die Homologation CE. Oh, dat staat ook in verschillende talen upstairs. Ja, kijk, dat staat er type 325i. Ja, heel die bazaar staat er dus allemaal een app wat dat allemaal moet zijn. Ideaal, hè? Ideaal. Dan moet je dus zeker niet kwijtraken als we ze zien. We hebben geen papier meer toen. Hopla, maar nou hier leggen. Bij de andere papier niet haast, ja. Hopla. Kijk, de kan hier zijn. Oh, machtig. Er staat er als tegen hier Supersprint. Met dat paard, dat er ook op de dozen staat. Ja, ben er van eens toch heel veel. Dan moeten we sluizen gaan om ook even. Of hier hebben we een square t-shirt. En hier zijn een stek. Hopla. Machtig. En toen hier aan nog stekjes kijkt, dat ook een serienummer ingeduwd, ingeborduurd. Toen hier een zakje met alle bevestigings, ja, beugeltjes en vliesjes en boetjes en al. Ja. Ik zeg het eigenlijk wel echt ongeveer in orde. Ik ben er enorm content van, kijk, kan er maar dat van zeggen. Hopla. En nu zijn we aangekomen aan het laatste stek, eigenlijk het middenste stek. We gaan dat hier ook even proberen te testen. Hopla, weer eens een moesje uit. Wat moeilijk. Dat is ook nog een beetje gaan laten, hè. Oh. Wow. En daar staat er dus ook weer in, ik zie dat al van hier, van door de papieren, van door de plastic. En ja, weer eens een plaatje met BMW 325i, heel interessant, de apotheek staat er ook weer op. Dus ja, als ik tegen ben, ze moeten er maar onder leggen, ze gaan het direct zien. Dat is een gast. Kijk, die plastic opensnijden. Maar die er ook kunnen halen. Moordelijk. En mijn auto had veel te veel wegen. Dat zeg ik. Maar met fruit gaan, dat wint dus blijkbaar ook een beetje pk's. Even een beetje rapper te gaan. En we die pk's verliezen omdat er zodanig veel weegt, dat spel. Dat zeg ik. Hopla. Maar mij is het toch. Amai, dat is hier een saarselijke veld. En ik ga dat nu niet meer installeren. Oh ja, ik ga dat maar morgen installeren. Ik ga dat ook weer een vlog overmaken en een soundcheck. Ik wil dat liever op mijn gemak doen. Ja, die oude saars dus moet er eerst van onder. Toen die nieuwe installeren. We gaan dat hier tussen proberen te doen. We zullen er geen garagisten, maar we gaan dat toch proberen. Eten open met mijn papa. Ik ga mijn best doen dat dat lukt, gasten. En morgen ga ik toen al sinds, ja, daar weer een vlog over maken. Ja. Dat het in orde is, dat ben ik redelijk zeker. Allee, ik ga dat hier nu nog een keer doen, wat dat er hier allemaal ligt, hè. Hoekie. Hopla, we zijn ermee vertrokken, hè. Dat is hier dus de eindtemper, de tussendemper. En dat zou dan moeten de spaghetti zijn. Ja, dat is allemaal een schoon terug, hè. Dat is allemaal een vrees schoon terug, zeg ik. Ja. Hopla. Wat zeg je er dan? Ah, hier zelfs.
Allee, ik ga al zeggen, Steva, bedankt voor het kijken. En ik zou zeggen, ja, eventjes geduld en toen ga je het lawaai ook een keer horen. Tot een onderflazen zijn. Ja, tot in het volgende filmpje, gasten. Vergeet zeker niet te liken en te abonneren. En waar heert ook een keer. Je ziet wel, hé. Allee, tot de volgende keer, gasten. Salutjes, hé. En nog een klok.